Hallo, hier wat uitleg over jullie volgende opdracht. Dus de volgende opdracht is een leesoefening. Ja? Dus dit is een apart document dat mee in de map van Frans zal staan. Dus de tekst gaat over Brussel, zoals je kan zien, en het gaat over een dagboek van iemand. Ja? Hier zijn wat woordjes uitgelegd, maar als je zelf nog wat woordjes wil opzoeken, kan dat natuurlijk. Dus onderaan vind je de oefeningen. Exercice 1, lis le journal intime d'Astrid, vrai ou faux, si c'est faux, corrige en français. Dus lees het dagboek van Astrid, juist of fout, verbeter in het Frans indien fout. Dus de zinnetjes zijn ook allemaal vertaald naar het Nederlands, maar je moet wel verbeteren in het Frans. Depuis dimanche passé, Astrid a 15 ans. Dus sinds vorige zondag is Astrid 15 jaar oud. Dus je zoekt het op in de tekst. Als het juist is, zet je een kruisje bij vrai. Is het fout, zet je een kruisje bij faux. En ga je hetgeen dat fout is, doorstrepen. En bijvoorbeeld, stel nu dat zij 13 jaar wordt, dan doorstreep je dat en dan zet je op het stiplijntje 13. Dus 13 ans. Ja? Dan, 2. Max, le copain d'Astrid, mange tout le temps. Max, de vriend van Astrid, eet de hele tijd. Dus ook weer hetzelfde. Als het juist is, kruisje bij vrai. Als het fout is, zet je een kruisje bij faux. En pas je hetgene aan dat fout is. Zin nummer 3. Ses copains donnent un weekend à Bruxelles. Dus haar vrienden geven een weekend in Brussel. Is dat zo? Of is ze daar zelf naar vertrokken? Le premier jour, ils vont visiter Aqualibi. Gaan ze de eerste dag Aqualibi bezoeken? Is dat zo? Ja of nee? 5. Le samedi, ils vont aussi aller à Mini-Europe et au centre belge de la BD. Op zaterdag gaan ze ook naar Mini-Europa en naar het Belgisch stripcentrum. 6. Le départ de la chasse au trésor est l'Atomium. De vertrekplaats voor de schattenjacht is het Atomium. 7. Kinépolis, c'est un très grand cinéma près du stade Baudouin. En dus Kinépolis is een grote cinema dichtbij het Boudewijnstadion. La surprise, c'est le weekend prochain. De verrassing is volgend weekend. En de laatste, 9, Aqualibi, c'est à Bruxelles. Dus Aqualibi is in Brussel. 2. Er is dus ook nog een tweede oefening. On parle de quel bâtiment? Cherche les réponses dans le journal intime d'Astrid. Dus ook weer gaan opzoeken in die tekst. Als er woorden zijn die je niet begrijpt, kan je de vertaling hiervan opzoeken op het internet. Ja? Dus c'est un très grand piscine tropicale. Dus over welk gebouw gaat het dan? C'est une place au centre de Bruxelles. Centre kan je afleiden van het Nederlands. C'est un bâtiment spécial avec 9 boules. Boule kan je normaal gezien ook afleiden. C'est un parc où l'on voit les grands bâtiments européens en miniature. C'est un très grand cinéma à Bruxelles. En de laatste, c'est un stade de voetbal près de l'Atomium. Ja, dus de naam opschrijven van deze gebouw. Oké, hopelijk is alles duidelijk. Dag.